Hey, Sanne. Hoe is het? Ja, goed. Een beetje de dag overleven. Ik zag dat je vandaag een gesprek had met mevrouw Molenaar. Waar had je een gesprek over? Je weet wel over van alles en nog wat. Schooldingen. Ja. Zo zou je dat kunnen noemen. Sanne, wat is er aan de hand? Niks. Het gaat gewoon prima. Ik zou je wel willen geloven, maar je bent de laatste tijd amper op school. En dit is al het 7e gesprek met mevrouw Molenaar in 3 weken tijd. Ik maak me gewoon zorgen over de cijfers, oké? Over je cijfers? Maar je had hartstikke goede cijfers. Ik bedoel, je hebt nog nooit een slecht cijfer gehad. Nou, weet je Stan, waar bemoei je je nou weer mee? Sorry. Ik wou alleen... Zullen we gewoon de trein nemen? Ja, is goed. Heb je nog leuke plannen voor vanavond? Een film kijken of een boek lezen. Ah, leuk. Welk boek lees je? Een autobiografie van iemand. Dat doet er verder niets toe. En ik heb trouwens jouw boek uit. Ja. Wat vond je ervan? Ja, leuk. Staat zeker op mijn top 5. Ah, leuk om te horen. Zullen we morgen de trein pakken van 8 uur? Is goed? Tot morgen. Tot morgen. Voicemail. U heeft 1 nieuw bericht. Eerste nieuwe bericht. Hallo, dit is Mariska Mulder van de politie. We hebben slecht nieuws voor u. Uw vriendin Sanne heeft een ongeluk gehad en is aangereden door een trein. Dit is erg schrikken. Sanne wou het spoor nog oversteken terwijl de slagbomen naar beneden stonden. Ze heeft het ongeluk helaas niet overleefd. Met haar ouders hebben we al contact gehad. Zij vroeg ons of we dit ook aan u wouden vertellen. U schijnt haar beste vriend te zijn. Het spijt ons heel erg wat er gebeurd is. We nemen nog contact met u op, dus houd de telefoon in de gaten. Ik wens u veel sterkte met het verlies en we spreken elkaar. Voor opslaan en volgende, toets 2. Om te verwijderen, toets 3. Om opnieuw af te spelen, toets 4. Hé man, ik hoorde wat er met Sanne was gebeurd. Je zou wel blij zijn of niet? Daar eindelijk vanaf. Het is wel echt ongelooflijk egoïstisch, hè? Door haar hebben vet veel mensen de treinen gemist. Die reden pas weer na 11 uur 's avonds. Mijn pa moest met de bus en hij had de fucking bus. Ik zou je vertellen, ik weet zeker dat ze die aandacht wel leuk zou hebben gevonden. Was die brief? Iets voor haar ouders. Ze konden je kaart. Zal ik hem brengen? Ik kom er toch langs. Dat is die lelijke huis. Ga jij maar naar huis, oké? Oh, nou niet zielig gaan lopen doen, hè?
snap het niet. Waarom heeft Sanne een ongeluk gehad met een trein? Ze weet donders goed dat ze niet het spoor over moet steken als die slagbomen dicht zijn. Waarom is dat? Ik snap het niet. Omdat het geen ongeluk was, Stan. Ze koos er zelf voor. Ik snap het niet. Ik snap dat je het niet snapt. Ik vind het ook lastig. Heeft ze iets achtergelaten? Een spraakopname of een brief? Een brief. Als je wil kun je hem lezen. Dat zou ik fijn vinden. Ja, Kom morgen om 2 uur bij mij langs. ja, is goed. Tot dan. Hi. Hey. Wil je het op haar kamer lezen? Ja, dat is goed. Beste familie en vrienden. In deze brief leg ik uit waarom ik zelfmoord heb gepleegd. Ik vind dat jullie recht hebben op uitleg. Zoals de meesten weten ben ik op de basisschool erg veel gepest. Ook op de school waar ik nu zit word ik gepest. Door Bram onder andere. Door alle gepest ben ik me onzeker gaan voelen. Ik durfde bijna niks meer en kreeg negatieve gedachten in mijn hoofd. Ik durfde het tegen niemand te vertellen. Ik was bang dat ze me raar zouden vinden en me zouden vermijden. En zo gingen de weken voorbij. Ik bleef met negatieve gedachten rondlopen. Gedachten over de dood, pijn, verdriet, afscheid. Ik wou dat ik ze uit kon zetten, maar dat is helaas niet mogelijk. Soms had ik uren op de bank voor me uit te staren terwijl de gedachten door me heen dwaalden. Ik wou dat het stopte. En toen dacht ik er voor het eerst aan. Zelfmoord. Ik zeg het als een optie. Een manier om van deze depressie af te zijn. Ik gaf mezelf nog 2 weken de tijd om een manier te vinden waardoor ik me beter kon voelen. Eén ding wist ik zeker. En dat is dat ik de depressie in mijn eentje wil oplossen. Maar op school kwam ik telkens Bram tegen. En hij riep hoe lang het duurde voordat ik dood zou gaan. Want hij kon niet wachten op mijn uitvaart. En toen was mijn keuze gemaakt. Ik zou zelfmoord plegen. Ik kan mijn depressie en al dat gepest niet meer aan. Ik ben gaan kijken naar treintijden en naar de locatie en heb alles toen gepland. Ik wil iedereen via deze brief bedanken voor de mooie tijd die ik heb mogen beleven. Ik ga nu naar een goede plek. Ik hou van jullie. Ik zal het altijd blijven doen. Liefst, Sanne. Ik wist het niet. Ik wou dat ik het wist, dan had ik haar kunnen helpen. Niemand wist het, Stan. Ik niet, mijn ouders niet. Ze deed alsof het goed ging, maar het ging helemaal niet goed. Ze was voor haar dood wel erg afwezig, maar ik dacht dat ze moe was. Ik wist niet dat ze een depressie had. Gelukkig heeft ze uitleg gegeven in haar brief. Wat zou ze gedaan hebben als de dood niet bestond? Dat weet ik niet, Stan. We kunnen het haar niet vragen. Ik denk... Nee, ik weet het niet. Hey, Stan! Ik vroeg me af, hè. Hadden jullie die uitspraak nog op DVD? Mijn vriendin en ik wouden hem namelijk kijken. Het leek ons wel lachen. Het is niet alsof ze nog op today gaat. Hey, heb je er nog in de kist zien liggen? Was zeker wel lelijker dan normaal, of niet? Wat? Het is niet alsof iemand haar gaat missen. Oh! What the fuck? Wat? Jij bent een van de redenen dat Sanne dood is. Als ik jou zou ik heel snel je bek houden. Stan, luister. Nog 1 woord over Sanne en sla je zo dat je de rest van je leven in een rolstoel doorbrengt. Bedankt dat je met me mee bent gegaan. Ja, geen probleem. Ik had mooie bloemen uitgezocht. Er lagen zoveel mooie bloemen. Ik denk dat Sanne blij zou zijn met zo'n graf. Je had Bram niet moeten slaan, Stan.
Maar hij had het over Sanne. Geweld is niet de oplossing. Hem in elkaar slaan levert niks op. Wat heeft school ervan gezegd? Ik ben 3 dagen geschorst. Het is je eigen schuld. Maar Bram heeft wel zijn lesje geleerd. Ben je al een beetje over de dood van Sanne heen? Nee, niet echt. Maar ik kom er wel overheen. Dat komen we samen. Zullen we wat gaan drinken? In de stad? Is goed. Ben.